Bij minder dan 1000 inwoners is Schiermonnikoog de liedste gemeente van Nederland. En ook je werd het stemt voor de gemeenteraadsverkiezingen. In totaal gaat het om 9 zitten in de gemeenteraad. Opvallend is dat de 3 lokale partijen op het stembiljet staan. En ja, de vraag die het eiland Youth de hele tijd is bezig gehad is: waar komt er in die nieuwe gemeenteraad? En die vraag, maar dat antwoord, hing het af van hoe de Youth stemt wordt. Hebben jullie al gestemd vandaag? Ja, wij hebben gestemd. Ja, heel vroeg op tijd. Jazeker, dat ga ik van de morgen het heel even in, omdat ik inderdaad familie net meer in mijn eigen gemeente weer. Dus ik denk dat ik van de morgen direct maar even aan. Ik zou niet weten op wie. Het is allemaal hetzelfde. Nee, nog niet. Nee, wij komen net van de wal, dus we gaan zo meteen even spullen uitladen en dan gaan we stemmen. En weet u ook al op welke partij u gaat stemmen? Jazeker. Was dat een moeilijke keuze? Ja, ook wel weer wel. Ja, zeker. Ik denk ook wel de persoonlijke verbondenheden met mensen. Ja, het gaat natuurlijk altijd om wonen, maar ook om kleinere dingen, parkeren of het groen. En hoe is dat op een eiland? Want het is best wel klein, minder dan 1000 inwoners. De mensen kennen elkaar, denk ik. Is het soms ook lastig? Ja, dat is wel eens lastig. Je moet eigenlijk geen ruzie maken, want je komt elkaar in de supermarkt natuurlijk weer tegen. Schiermonnikoog is altijd als eerste, nou ja, eigenlijk de afgelopen jaren vaak als eerste. Ja. En hoe voelt dat als inwoner van Schiermonnikoog? Leuk. Ja? Ja. Omdat Schiermonnikoog meestal heel snel klaar is. Daar zijn we altijd trots. Dus dat wil je wel volgen. Om het 9 uur kunnen mensen hun stem uitbrengen op Schiermonnikoog. En dan is het tellen. En waar wordt Schiermonnikoog bij de eerste gemeente maar de eerste uitslag. En dan wordt dus duidelijk waar er onder de roer zit de komende tijd in de gemeenteraad.